Hallo en welkom, mijn naam is Tera en vandaag gaan we verder met de 100 Baby Challenge. Het is er inmiddels meer iets van een speedrun dan van een echte let's play. Dus laten we maar spelen als een speedrun, eens kijken hoe snel de 100 baby's kan krijgen. Hier hebben we Charlotte. Zij is zwanger, ze is in het laatste trimester. Ze is bezig met haar aspiratie als schilder te voltooien, ze is moe. Maar ze kan nog wel eventjes schilderen. Eens kijken. Hier hebben we Maxime. En Dudo. Die zijn lekker aan het spelen. Of een schoolproject aan het maken. En jij mag daarna plassen. Eten. En douchen. We hebben geen peuters op het moment. En jij, als jij klaar bent, mag jij eten. Slapen, heb je alweer je huiswerk al gemaakt? Ja, jij wel. Jij ook. Oké, go. En jij bent als eerste klaar, denk ik. Yes. Popje plaatsen. Ze heeft meesterwerk nodig, maar dat is vast geen Oh, ze heeft niet genoeg geld om verder te gaan. Nou, ga dan maar slapen. Ik verwacht tot er weer een schilderij verkocht is. Nou, we kunnen deze natuurlijk ook verkopen. Zo. Oh, en ook nog rekeningen. Nou jongens, even doorwerken. Oh, ik hoor een dingetje van Plopsy. Welke? Ah, nee, die is teruggestuurd. Verstreken en dan doen we gewoon zo verkopen. Ook goed. Kom op, bijna klaar. Oh, we hebben ook nog baby's natuurlijk. Jij. Voeden, knuffelen, even schonen en jij moet deze nog repareren. Hebben jullie allebei je schoolproject af? Waarom ben je niet naar de wc geweest, zoals ik jou had gezegd? Hemmet. Luisteren. En de andere baby is ook aan het huilen. Voeden, knuffelen, luier verschonen en weer aan slapen alsjeblieft. Jij gaat inderdaad douchen. Jij, heb jij je schoolproject af? Ik hoor jij bent Ludo. Deze is van Maxime. Deze is ook van Maxime. Heeft er twee openstaan, dat is niet handig. Ga eerst maar even plassen, anders word je midden in de nacht weer wakker. En dan mag je gaan slapen. Jij bent aan de douche, heel goed. Maar jij hebt je schoolproject niet af, dus je hebt pech gehad. Je mag lekker nog doorwerken. Is het de goede? Nee, dat is de verkeerde. Deze was je mee bezig. Ik moet ook niet twee tegelijk open hebben staan. Nee, ik weet dat je moe bent. Doorwerken jij. Cijfers omhoog krijgen. Oh, hij is er bijna. Oké, even douchen en gaan slapen. Daar gaan we. Of nadat we geen geld meer hebben. Vorige keer hebben we dingen gekocht. Verkoopjesdag. Wat is er met jou aan de hand? Oh, jij moet plassen. Zijn de baby's nog niet jarig? Laat's kijken. Oh ja, ze zijn allemaal jarig. Laten we zo meteen maar even ouder maken. Ouder worden en ouder worden. Oh, en een schilderij op optie verkocht. Jij bent maf. Oké. Oh, een droppie. Valentijn. Kan jij Valentijn hier vast neerzetten? Nee, niet opruimen. Valentijn hier neerzetten. Niet opruimen. Zo. Doe de schoonmaak wel. Jij, Duk is engelachtig. Oh, je gaat meteen in het toilet spetteren. Dat proberen we dus te voorkomen. Hierin te zetten. Kom.
Zo, juist, jij erin. Jou oppakken. Kom, pak de kind op. En Valentijn hier neerzetten. Jouw behoeften zijn behoorlijk goed. Oké, Valentijn. Duk, wat ga je doen? Jij gaat slapen? Nee. Oh. Jij gaat leren praten. Ja, dat klopt. Zet dat kind in. Doe niet zo dom. Kom. Oppakken. Hier neerzetten. Goed zo. En nou Valentijn op het potje leren gaan. Oh jongens, jullie moeten bijna school. Oh, dat gaat helemaal goed. Dat gaat helemaal goed. Even opletten dat ze om 8 uur naar school gaan. Valentijn op het potje. Oh, dat gaat hard. Ze hebben bewegingsvaardigheid. Ja. Level 3 voor communicatie alweer. Oh, hij is niet naar school. Jij gaat hard studeren. Jij gaat naar school. Jij bent... Oh, waarom ga je slapen? Je gaat niet slapen. Je gaat leren bewegen. Zo, hoe ver ben jij met potje? Halverwege het eerste level. En hij is heel boos omdat hij moe is. Nou ja. Ah, nog niet het eerste level bij. Nou, jij mag wel gaan slapen hierna. Dan gaan we jou op het potje zetten. Kom, Duk. Jij mag op het potje. Oh, jij ook hard studeren. Oh, daar gaat hij. Oh, je bent ook wel zo moe. Oké, nou dan mag je dan ook gaan slapen. En jij bent... negeer alsjeblieft. Komt u maar. Ah, net niet level 1. Even kijken. Jij mag gaan slapen. Wat is er aan de hand? Ik wil verantwoordelijkheid omhoog. Want dan doen ze zelf hun huiswerk en ruimen ze hun troep op. Gebruiken. Ja, verantwoordelijkheid en manieren zijn de dingen die jij die je wilt hebben. En waarom stop je nou weer die taart in de kast? Dat is irritant. Taart eruit, voordat iemand hem opeet. Jij mag eten en dan mag jij ook even gaan slapen, want die peuters moeten toch nog even pitten. Oliana en Agatha wil gezellig langskomen. Nee, we zijn bezig. Eten. En gaan slapen alsjeblieft en hopelijk worden zo die baby's geboren. We kunnen sneller toch? Of is er iemand hier op het terrein? Waarom kunnen we... Ja, daar gaan we. Oh, we moeten de rekeningen betalen. Hadden we nog... Oh, en we hadden deze om op optie te zetten. Hier, 900 simoleons. Dat is leuk. Waar heb jij last van? Jij mag even gaan schommelen. En jij mag gaan plassen. En gaan eten. Jij hebt een 8 gemiddeld. En jij ook. Even kijken. Kan jij nou de rekeningen betalen? Heel goed. Heb jij verder nog nodig? Je moet ook nog even gaan plassen. En gaan dan maar even verder met schilderen dan. Ze is geïnspireerd, dus hopelijk kunnen we. Kunnen we een meesterwerk krijgen? Oh, ja, jouw plezier gaat omhoog. Jij plassen en eten. En je gaat de schommel zitten eten. Oh, dan gaat meteen het plezier omhoog als de schommel zit eten. Dat is handig. En daarna ga jij jouw huiswerk maken. Jij, waarom ben je misselijk? Ziek waarschijnlijk. Nou. Oh, plezier is helemaal omhoog. Jij kan gaan plassen en gaan douchen. En wat te eten pakken. En dan mag je ook je huiswerk... Veel te ongemakkelijk, maar dan wachten we even. Jij gaat huiswerk maken. Oh, en hij heeft een project meegekregen. Dat is mooi. Deze is van Maxime. Ja. Oh, mis. Deze heb je ook een project meegekregen. Oh, mooi. Zo.
Op de schommel je huiswerk maken. Ben je al bijna. Wat ga je doen? Dag op school. Oh, je moet met je moeder kletsen. Heb jij eindelijk een meesterwerk? Nee, ik ben nog niet klaar. Hoe is het met de peuters? Honger en honger. Eten hierheen slepen. Jij een portie pakken. En jij een portie pakken. Ja, je hebt honger, ik weet het. Kom, eten jullie. Oké, terug in de koelkast. Waarom ga je daar je huiswerk maken? We hebben hier een hele mooie tafel. Ben je al klaar met je schilderij? Een meesterwerk, eindelijk! Waarom hebben we post? Even kijken. Ze heeft echt vier dezelfde schilderijen erin zitten. Jij mag die even schoonmaken. Kijken of we nog een meesterwerk kunnen doen. Dat zou heel mooi zijn. Waarom ben je mijn blok aan het spelen? Je had honger, toch? Ik kan hem gewoon even je bordje leeg eten. Waar heb jij last van? Jij gaat eten. Kan je het naar je huiswerk maken? Heb jij je huiswerk al af? Extra werk doen, alsjeblieft. En als je klaar bent met extra werk, mag jij verder met je... Oh, niet in inventaris plaatsen. Verder met je schoolproject. Jij, als je je huiswerk af hebt, mag je ook extra werk gaan doen. Jij gaat schilderen. Even die peuters ondertussen in de gaten houden. Ah, dat gaat goed. Oké, je hebt nog steeds je eten niet op, hè? Kom, opeten jij. Jij kan je al zelf bij het potje? Nee, natuurlijk niet. Jij gaat Valentijn even op het potje helpen. Zo. Oh, ze is aan het bevallen. Kijk of ze me eerst even zin. Hij is level 2. Nou, dan kunnen we weer zo bevallen. Hey Travis, wat kan je doen? Ik ben even een baby aan het krijgen hoor. Je bent huiswerk aan het maken. Oh, je was klaar met je huiswerk. Kun je extra werk doen? Dankjewel. Jullie, jij gaat goed. En jij ook kan je kijken naar het potje. Valentijn bekijken alsjeblieft. Jij krijgt een baby. Kijk of we eindelijk hier een meisje hebben. Want we hebben alleen maar jongetjes gekregen tot nu toe. Komt ie mee. Komt ie mee. Yes! Een meisje. Oké. Meesterwerk. Want die willen we hebben. Oh, een jongetje. Die heet schilderij. Yes. Oké, dan gaan we die baby's even verzorgen. Voeden, knuffelen, luier. Het zo. En voeden, knuffelen, luier. En dan moet je zelf even gaan plassen. En dan moeten we zo de club weer even bij elkaar roepen. Hadden we al een baby van hem of niet? Ik denk het haast wel. Ik denk dat hij de vader is, juist. Dan kan hij uit de club. Hallo. Jij mag weg. Waarom hebben we vrouwen hierin zitten? Net even kijken. Chase. Ik wil Steve Rogers natuurlijk. Kan hij kinderen krijgen? Oh nee, dat was een van die magiërs die geen kinderen kon krijgen. Daryl wel. Oh nee, we hebben er genoeg. Oké. En bijeenkomst starten. Hoe gaat het met jullie? Wat hebben we hier? Fantasie. Gaan we daar even beginnen. Poppenhuis zou ook handig zijn. Hebben we daar de ruimte voor? Om ietsje groter te maken, denk ik. Oh, ik ga even poppenhuis erbij kopen. Juist. Jij gaat een stukje naar achteren.
Zo, poppenhuis. Zo. Helemaal plassen, maar je kan nog niet zelf. En jij bent nog bezig met de baby's. Ja, dan gebruik je lui maar even. Fantasie bezig. Jij. Ik ben met beweging bezig, heel goed. Daarna ga jij leren praten. Oké. Jij. Beweging het meeste nodig, dus jij gaat zo stapelen. Dat gaat goed. Jij bent huiswerk aan het maken. Oké, na dat huiswerk mag jij ook even een project doen. Oké, gaan we wachten tot ze klaar is met baby's. Oké, zeg Chase. Kindje proberen te maken en dat doet ze alstublieft. Hoe kom je weer aan communicatie level 4? Je bent fantasie aan het leren. Oké. Okay. Jij bent ook bezig met fantasie. Dat is heel goed. En leren denken moet je ook nog. Dat hebben we jou weer nodig. Oh, die jongens kunnen er ook bij helpen. Als ze klaar zijn. Ja, die zijn nog lang niet klaar. Die zijn nog lang niet klaar. Ik ben doodmoe, maar goed. Zo werkt het bij de Honden Baby Challenge. Oké. Oh, nog niet. Ben je klaar? Juist. Pick hem op. Yes! Waarom ga je op je knieën zitten daar? Zo. Beetje luis verschonen. Jullie mogen weg. En jij klikjes pakken. Wat ga jij doen? Bekijken. Nee, dat ga jij niet. Dat heb je nodig. Denken, beweging. Kun jij stapelen? Hoe zit jij met fantasie? Oh, fantasie is al goed. Bewegen. Ja, denk een potje moet als Charlotte even tijd heeft. Die moet eerst even eten. Aan Valentijn en Duke alstublieft. Nee, je gaat niet in je nou, te laat. Kom, zet die codes op het potje. Niet op je bed gaan zitten. Kom. Oké, okay, nou als het goed is kan ze weglopen. Oké, okay, een Duke. Kom Duke. Volgens mij had ik jou gezegd te stoppen, of niet? Oh, ben jij al... Potje? Nee, nog niet. Oh, ik kan dus niet weglopen, dat is jammer. Nee. Kom op. Jij, ja, geen. Oh, verkeerde. Heel ondertussen de dag maar even slapen. Ja, potje. Oh, potje al level 2. Ik heb er level 3 van kunnen maken. Oké,
op het potje gaan. Het gaat sneller dan wanneer je het alleen probeert. Ludo was een school. Maxime wil slapen. Schoolproject af. Heel goed, vent. Dan mag jij slapen, dat is jouw beloning. En waarom lig jij te slapen? Dat had ik jou niet gezegd. Yes, level 3 potje. Heel goed. Jij moet ook eventjes aan jezelf werken. Ja, stop maar. Dat is prima. Jij ligt lekker. Ga jij maar lekker bij je broertje slapen. En jij, dat gaat goed. Ja, waarom ben je broek aan het plassen? Oeh, we hebben een schilderij verkocht. Deze. 1000 simoleons, yes. Dat gaat lekker. Oh, we hebben speelgoed dat we niet nodig hebben. Weg ermee. Zo, nog meer geld. Kijk eens, ons kapitaal verdubbeld. En gaan slapen jij. En alleen jij bent nog aan het werken. Dan houden we jou in de gaten. En die niet meer stiekem naar bed gaat. Kom op, je bent er bijna. Oh, even een baby is wakker. Voeden. Knuffelen. Voeden. Knuffelen. En slapen. Kom op, je kunt het. Je bent er bijna. Bijna. Yes! Je hebt hem. En allebei de baby's in ons. Huilo, die vies lui natuurlijk. Alsjeblieft. En ga slapen, alsjeblieft. Jij naar de wc. En ga slapen. En je moet al voor 2 euro in de school. Oh, de loterij kunnen winnen. Dat zou ook wel een hele mooie zijn. Oké, wat is er met jou aan de hand? Jij hebt honger. Even jou nog een beetje knoflookpasta. Dat lukt niet. Knoflookpasta, hier. Hoe is die met jou? Jij hebt ook honger. Ja. Oké. Als je dan meteen even met je broertje kletst. Over vrachtwagens bijvoorbeeld. Hebben we die ook weer omhoog? Is het al? Zo. Oh, dan gaat het allebei omhoog. Lekker kletsen, lekker eten. Oh, het is 8 uur. Jongens, naar school. Oeh. Even kijken, wat heb jij het meest nodig? Denken en fantasie. Dat is prima dat je met de pop speelt. Jij gaat hard studeren, ben jij bijna op school? Gaat het met jou? Ze moeten die peuters gaan leren om na te denken. Dat is het enige wat ze echt nog nodig hebben. Nee, ik hoef geen baby shower. Dank je, Trevor. Even kijken, wat heb jij nog het hardst nodig? Denken en potje, maar ook nog beweging. Nou, ga jij eerst maar even stapelen dan. Oké, eerst even voor jezelf zorgen. Dan gaan we nog een lot kopen. Waar, daar. Oké. Dan mag je hierin gaan. Hoe gaat hij met jou? Denken. Jij bent Valentijn. Jij gaat formuleren aan Valentijn.
Komt u maar. Yes. Oh, dat gaat lekker. Hé, hey, mijn level 2, je kan het zelf. Oh, je bent klaar met beweging. Mijn potje even afmaken. Volgens mij zou ik jou te stoppen. Jij. Hoeveel, mijn potje. Yes, nieuwe 2. Kijken of die peuters ouder kunnen laten worden voordat hun broertjes terug zijn van school. Jij, level 3, 3, 3. Oh, denk. Kom, ga nog even voor me, alsjeblieft. En inderdaad een potje en dan stapelen. Potje indenken. Oh, en dan de baby is verdrietig. Oh, jij gaat nog een keer zelf op het potje. Jij gaat de baby's. Welke baby is te verdrietig? Wie is leuker? Dat gaat prima verder. Kan jij het verder zelf af? Ah nee, nog steeds level 1 van denken. En jij bent Duke. Formulier aan Duke. Oh, level 3 tankvaardigheid. Cool, dan moet je alleen nog bewegen. Go, go, go. Oh, er is nog een... Waarom zijn ze nou allebei aan het huilen? Dat schiet toch niet op je? Wat doet die dan? Oh, en de schoonmaker heeft de taart weer in de... in de koelkast gezet. Zo, daar is die weer. Even kijken, wat heb jij nog nodig? Denken. Oh, volgens mij, ja, als we dit doen, gaat het denken ook omhoog. Level 10. Oh, dan hebben we super efficiënte babyverzorging. Yes. Oh, dat scheelt. Hoppakee, en klaar. Even kijken, hebben die, nou, ga jij maar even slapen, want volgens mij hebben ze jouw hulp nou niet nodig. Wat heb jij? Bijna level 3, jij bent heel hard aan het nadenken. Kom. Level 2, level 2. Oké, met blokken. Kom, level 2, level 2. Ah, die jongens zijn thuis. Het is niet gelukt voordat de jongens thuis waren. Yes, oké. Okay. Jij kan met de blokken. Hoe gaat die met jou? Verschrikkelijk. Oké, okay. Jij gaat douchen. Jij gaat wat te eten pakken. Jij gaat even schommelen en een dutje doen. Jij... jij gaat ook even douchen en even eten. Of zijn jullie al... Oeh, een 10! Dat betekent... Moment. Dat jullie... Oude... Jij bent ook een 10, yes! Gaan we eerst even de kaarsjes uitblazen. Even kijken, hij was een kleptomaan. En hij heeft een hekel aan kinderen. Ja, dat snap ik wel in dit huishouden. Eens even kijken. Getal tussen 1 en 14. 7. Hier heb je een willekeurig getal. 7. Een getal tussen 1 en 2. 2. Een villa-baron. Oké, hij heeft een hekel aan zijn leven hier. Doe er maar weer kaarsjes op. Hij heeft wilde kleren voor Sulani. Oké. En wat heb je verder nog nodig? Jij moet eventjes klikjes pakken. En dan kan je even schommelen. En dan even een
dutje doen. Jij mag ook kaarsjes uitblazen. Kom maar. Komt u maar. Juist. Hij is netjes en hij is paranoïde. Een getal tussen 1 en 14. Hier heb je een willekeurig getal, 9. Een getal tussen 1 en 3. Hier heb je een willekeurig getal, 3. En hij wil graag in de stad gaan wonen. Ook hij heeft een hekel aan zijn leven hier. Oh, hij ziet er best cool uit eigenlijk. Jij mag ook eventjes klikjes pakken. Dicht die prullenbak. Verschommelen. En even een dutje doen. Voordat je met je huiswerk gaat beginnen. Wat is de... nee, dank je. En waar heb je... kijk, hoeveel ben jij? Dus denk of niet? Juist. Doodmoe, maar goed. Jij bent aan het slapen. Oh, je bent over level 3. Yes! Dit is... Valentijn. Ja, een kaarsje toevoegen. Kom. Valentijn heeft er geen zin in. Help een kaars uitblazen. Valentijn. Valentijn is een groenrekel en een getal tussen 1 en 4. 2. En hij wil een wondernerd worden. Oké, hoe gaat het met jou? Jij gaat even douchen, even wat eten pakken en dan ga je aan jouw huiswerk beginnen. Wat heb je op je hoofd zitten? Een Duke's Cup. Oké. Hoe gaat hij met jou? Alleen potje nog. Oh, dat is het laatste. Alleen nog een potje. Kan jij Duke even op het potje zetten, alsjeblieft? Hij is er zo bijna. Kom, Duke. Oh, en denk ook nog. Yes! Potje geleerd. En dan ga je vormen leren aan Duke. En dan is die er. En hoe gaat het met jou? Dat gaat prima. Dat gaat prima. Oké. En dan ga je daarna ga je huiswerk even maken. Jij ook. Wat heb jij hier nog weer? De jacht op de vierde. Heb ik ergens een boekenkast? Nee, toch? Hoe kom je in een boek? Gestolen. Klep hem aan. Juist. Oké, jij moet verschrikkelijk nodig plassen. Nee. Eerste kind even. Oh, en een babyheld. Oké. Nou, eens even kijken. Ik had deze deur op slot gedaan, hè? Juist, alleen Charlotte mag daar binnen. Kom, jij bent bijna... Level 3. Hey, kom op. 8, 9. Yes! En we zijn er. We zijn er. Kom, jij mag plassen. Eén mag je baby verzorgen. En dan gaan we een Duke ouder laten worden. Nee, buurvrouw, nou even geen tijd. Kom maar, Duke. Zo. Nou, daar is Duke. Het is je verjaardag. Yes. Daar komt ie. Happy
Duke is een groen rekel, net zoals zijn broertje. Een getal tussen 1 en 4. Hier heb je een willekeurig getal 1. Creatief. Oké. Okay. Jij gaat eerst even wat eten. Oh, ik vind zijn haartjes echt leuk, maar de rest zit in bont, laarsjes en een rokje. Oké. Okay. Jij mag kliekjes pakken. En jij mag slapen. Gaat hij met jou? Jij mag slapen. Jij. Nadat je huiswerk af hebt, mag je ook slapen. Jij bent nog steeds... Had jij je huiswerk al af? Nee. Jij moet plassen. Huiswerk maken en slapen. Go! Baby slapen. Jij schoonmaken. Je plezier is wat laag. Je mag even schommelen. En wanneer worden de baby's ouder? Morgen. Oké. Okay. Oh, er is er een aan het huilen. Nee, verkeerde knop. Oh, daar heb ik geen super efficiënte babyverzorging. Dat is jammer. En knuffelen. Oké, dan denk ik dat ik de deel nu even hierbij laat. We hebben weer 2 nieuwe baby's. Charlotte is weer zwanger. En we hebben alle andere kinderen ouder kunnen maken. Dit is even jammer. Maar goed, dat krijg je bij de 100 baby challenge. Hij mag zo lekker in de tent gaan slapen. Tot de volgende keer. Dag, dag.